Goedenavond, het is 11 uur geweest. We zijn hier nog steeds in het gemeentehuis waar de raadsvergadering is afgelopen. Naast mij is aangeschoven van gemeentebelangen meneer Kleefstra. Welkom. Ja, dank u wel. Ik hoorde u op het laatst nog een keer herhalen het verhaal over dat de automobilisten eigenlijk de fietsers en de voetgangers hinderen om de parkeergarage in te gaan. En mij schoot gelijk het visuele beeld binnen, onder andere bij de Widdemerdijk. En bedoelt u dat ook? Ja, het is daar bij de ingang van Zijlaan parkeergarage. Daar zijn regelmatig wat, nou krijg je in conflicten, maar dan zitten fietsers, de kuierders en de auto's zitten elkaar wat in de waai. En wij maar, het resultaat is dan dat de automobilisten daar schoftzingen met draaiende motor op te wachten op de fietser voordat ze de parkeergarage inkomen. Dus het komt daar al je bij elkaar hoor, het zit wat klem. Dit komt bij u uit de achterban waai en vorige week stond er haast een file aan de Wibrand de Geesterrit daar. En dat moest alleen nog richting Zijlaan. Dus dat is wel een probleem, denk ik. Ja, ik heb mij als Leeuwarder altijd afgevraagd waarom men eigenlijk niet ondergronds nog dat stukje door heeft laten lopen van de ingang van de parkeergarage. Ja. Zodat je eigenlijk dus het stukje kruising Widdemerdijk naar de beurs, dat die mensen dan al voor de parkeergarage onder de grond zijn. Ja. Kan dat een oplossing zijn? Nou, ik ben net zo'n techneut, dus ik ken daar net nooit direct een antwoord op. Ja, maar ik constateer wel dat er een probleem zit. En wij als gemeentebelang willen graag dat dat oplost wordt, zodat de meestal gauw in een garage kennen en dat de fietsers en de kuier, dus ik zo gauw mogelijk op een plek van bestemming komen. Het zit elkaar nou in het paard. Ik ben het helemaal met u eens. Maar misschien heb ik u hiermee een idee geopperd wat de raad in kan. Dat ze de ingang nog wat verder weg moeten leggen. Zodat er op die manier de voetgangers, fietsers en automobilisten geen hinder van elkaar hebben. Ja. Nou, dat is in elk geval een optie. Het is wel een kostbare optie. Maar we willen eerst eens even zien hoe de wethouder mee omgeert. Want die is nou net helemaal hoe het sjoegen van deze kwestie. Nee, die mag eerst even aan de slag. Wij houden de gemeente belangen over de vinger aan de pols. Dus ik zou zeggen, wordt vervolgd. Ja, zo zag ik ook in uw verhaal dat u graag de Prins Hendrikbrug beweegbaar zou willen maken. Ja. En ik hoor ook een naam noemen, Piet van der Wal. Ja. Dat moet een bekende Leeuwarder zijn, maar ik ken hem niet. Kunt u er iets meer over vertellen? Ja, ik ben al wat langere tijd actief in de politiek. Eerst bij de FNP en nu bij gemeentebelangen. En ongeveer 18 jaar geleden, toen speelde dat ik. Toen Piet van der Wal weer een raadslid van Paul GroenLinks. En hij had in zijn eigen vrije tijd een plan maken voor een beweegbare Prins Hendrikbrug. Nou, ik ben er altijd al heel wat gecharmeerd van geweest, want ik denk dat het Ottiebrug beweegbaar wordt, dat we een prachtige nieuwe vaarroute krijgen, waarbij eigenlijk meestal een rondje binnenstad wan kennen, maar in boord. Dus ik vind dat een interessant perspectief. Het kost een berg centen, maar ik denk dat het een goede investering wijzen kan. Nou ja, als men het geld ergens vandaan kan halen, hier en daar wat fondsen, waarom niet? Dan lijkt het mij als Leeuwarder ook natuurlijk prachtig als je toch ook daar de brug open kan hebben. En ik vind het ook altijd bijzonder als ik bij de Beursbrug sta en zie dat die, het gebeurt niet vaak, maar dat die daar open gaat. Hij is nog draaibaar, maar het is wel wat krakkemikkig alweer, heb ik het idee. Nou, volgens mij is het houtje touwtje, je staat er dan ook wel eventjes. Ja. Uiteindelijk moet dan dus net alleen de Prins Hendrikbrug opgepakt worden. Maar dat nemen we dan de eerstelijke vaarroute, dat is Zuidergrachtswal. En dat is dan bij de Widdemerbrug, met de Widdemerplatten. En dan moet ik nog wat baggeren werkzaamheden gebeuren. Dus het is een grutter. Sorry. Het is een grutterproject dan alleen nog een brug. Ja, dat heeft wel wat voeten in de aarde. Nou, misschien gaan we het samen meemaken. Ja, wij zullen het gemeentebelang nu daar sterk voor maatje, maar we moeten natuurlijk ook meer politieke partijen daarin mee krijgen. We moeten met z'n allen wel eens zijn. Dus ja. Dan hoorde ik ook het verhaal voorbij komen van uiteraard de fietsen in de stad. We hebben natuurlijk al diverse punten, onder andere op het Zijland en ook in de Sint-Jacobstraat, waar men de fietsen kan stallen. Zou het ook een idee zijn om op de Nieuwstad zoiets te gaan doen? Nou ja, je moet de fietsen eigenlijk stallen kennen in de buurt van waar je wijze wil, bij de winkels of bij restaurants of wat dan ik.
Dus ik zou daar best eens een keer voor pleitje kennen, maar het moet al je wel kennen en het moet net een obstakel worden. Hè? Dus, excuus, ik heb het lijst van een kriebeltje. Het zou best de moeite worden geweest om eens daar eens even wat serieus naar te zien. Maar ja, het moet al je passen. Hè? We hebben hele grote functies op een Nijstaart. Het verhoorde ik al jaren, maar deze plan. Dus mogelijk is er nog rond voor iets. Nou, we hebben hier bij Omroep Leeuwarden ook nog even lopen nadenken. Maar zou men ook bijvoorbeeld de deelfietsen daarvan uit kunnen maken dat die dan bijvoorbeeld niet in de stad, in binnenstad gestald kunnen worden, maar wel bij zo'n fietspunt? Ja, dat is natuurlijk altijd een optie. Fietsen en fietsen, dat past wel bij elkaar. Ik zit er eerlijk zijn net zo heel goed in, maar het klinkt aantrekkelijk. Toch weer wat nieuwe ideeën voor in de vergadering, ja. Nou, hebben we het ook voorbij zien komen dat men graag drie talen op de bordjes wil hebben. Hoe staat u daarin? Nou, ik heb daar een pleidooi voor horen van de media, van de Joen. In Leeuwarden worden van ouds drie talen sprutsen. Dat is het Nederlands, het Friesk en het Leeuwarders. En de gemeente Belangen vindt dat ik wichtig om dat zichtbaar te maken. Nou, de stritnamen ben al in Nederlands, prima. Maar wij willen dat omvullen met Friesk en Leeuwarders. En wij hebben een hele unieke identiteit als gemeente Leeuwarden. Want nergens in Nederland worden drie talen in één stad sprutsen. Dus uniek en denk ik interessant voor toerisme. Allerhande dingen kan je erom versknopen. En dat kiet ik vooral om het sjen te litten. Zichtbaarheid. Dat vinden wij wichtig. Ja, dat klinkt hartstikke goed. Dan zijn ze ook van plan om wat meer groen in de binnenstad te doen. Zeker. Kan dat ook een idee zijn om dat iets meer nog door te trekken, zodat ook de wijken die eraan grenzen daar ook wat mee kunnen? Ik denk dat er in principe best mogelijkheden binnen. Maar je zet altijd mijn kabels en leidingen en je zet mijn verkeersbewegingen. In principe ben wij als partij voor zo volle mogelijk green. Maar de locatie moet geschikt zijn. Maar in principe ja. En het moet natuurlijk financierbaar zijn. Deze plannen die worden nu de komende zomer hier ompakt. En daar hebben we het eerst druk mee, denk ik. Maar daarna kan je natuurlijk een scherm van de omlezende wieken, wat om het centrum in Leid. Misschien kunnen we daar nog volle meer van. Ja. Wij zijn er in ieder geval net op het scherm. Wij zijn een groene partij en we zullen altijd daarvoor pleiten. Dat is positief. Ja. Ja. Dan zijn er vijf ideeën, plannen die uitgevoerd gaan worden, ook ja, binnen een vrij korte termijn. Welke van de vijf plannen zegt u van, nou, die draag ik het warmste hart toe? Oeh, dat is een hele moeilijke. Ik denk ik bewaar de moeilijkste vraag voor het laatst. Ja, dat vind ik wel een hele moeilijke. Ik denk dat elk van die plannen het zijn eigen merite. En het heeft alle betrekking op verschillende onderdelen van de binnenstad. Dus ik wil eigenlijk geen keuze maken. Oké, nou dan hopen we dat ze alle vijf goed doorgaan. Ja, het leidt bij de gemeente hier. Die moet de financiën beschikbaar stellen. En na een week komt het op agenda. Dus we zullen even afwachten hoe het uitpakt. We gaan het hier op de voet volgen bij Omroep Leeuwarden. Dat brengt ons gelijk bij het laatste voor vanavond. Dank voor het kijken bij Omroep Leeuwarden, bij de gemeenteraad. En ik hoop gauw weer u te zien. En tot ziens. Omroep Leeuwarden voor stad en dorp.